Dat is mijn vriend en dat hij praat hem op. Dit is Albert Jan Kamstra. Hij koet er voor de rest ook niks van. Maar hij doet zijn best voor de volgende keer. Oké. Jongen, dat hoor je steken. Oh, ik ga niks doen, ho ho! Wat zei je? Voor praat wel Fries? Ja, ik heb een Kika kinderpons. Voor je goed. Kies op. Hoeft het wel te luisteren? Nee, mijn boos. Ja, serieus. Ja? Ben je al? Eigenlijk verdient er wat eruit doen. Zeg, dan was ik in op de camera. Nee, waar is het direct van? Maar zijn we bedankt, Albert Jan. Bedankt. En dan met de bus in mee geworden. Kom helemaal op! Albert Jan, dan ben je op camera! En ben jij? Ja. Kees. Bedankt Kees. Woe! Super! Super. Mooi! Leuk. Goeie!